Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goejoen en welkom vanuit de Lemmer, hier op de Lemsterbaai. Alweer voor de joggende wedstrijd van het SKS-kampioenschap. En blote stoon zat hij nou eens met grauw on kop. Kwart daarachter Ljouwert. Je hoort het nou van Andor Faber. We meidjes staan gewoon op voor de ontknoping van het SKS-kampioenschap. Je hoort mij de wedstrijd in de Lemsterbaai. Met een soort meesken op al komen. Met nog 3 wedstrijden te gaan is het grutte rekkenje begoen. Ek van Grauw en Douwe Visser, want wanneer kunnen ze eventueel kampioen worden? Het hoofdidee is er gewoon goed zielen, lekker zielen. En een eerste plakje is overal goed voor. Het is goed voor de moraal, is goed voor het klassement. Dus dat is het doel. Maar natuurlijk weet je nou hoe de punten verdeeld binnen tot nou en daar. Als de scootjes haar een kleermaatje voor de start, sjoggen we dat de loft berint. En we sjoggen flitsen. Vanuit de polder komt de tonger aan richting de Lemmer. Rechts in beeld sjoggen we het op en nij. En dus kan de wedstrijdcommissie maar één ding doen. En dat is de wedstrijd voor onbepaalde tijd uitstellen. Zodat de scootjes zo gauw mogelijk van de Isomar kunnen. De kin nog start worden om 5 minuten voor fjouweren. En om 10 voor fjouweren wordt de startprocedure in gang gezet. Het betekent dat we hier dochs een wedstrijd krijgen op de Lemsterbaai. Met een songlas als wedstrijdbaan. Krekt wat voor fjouweren dus. Als we het scootje van Huzum, Johannes Meter, Jos in beeld sjoggen. Ze binnen fieste betiert al hoe de startlijnen. Matte een rondje draaien om het startskip en dan nog eens starten. Maar er zijn meer zwerigheden, want Boppie in beeld, het Jereveen, wordt de finishline, ja, zuiver haast een beetje oerdrukt terug wat zijn. Ik zei binnen fiesten te betiert. Drachten, dat wordt ik wikker de wik. Hoe zit wat zijn? We sjoggen naar het staatskot, daar is het. Nou, het Jereveen, daar ben we wist van. Maar binder meer scootje die het te betiert door de startlijnen wien. Daarvoor moeten we naar het staatskip. Ja, 3 scootjes in totaal en jonker de Jereveen binnen dat ek Drachten en Woord zijn. 3 scootjes dus vals en dan weer nog Huzum dat al jaren voortdraait weer, dus dat er net eens bijrekenen is. Hier sjoggen we de scootjes die op en ijs starten matten, maar Jereveen dat efter Huzum is en daar efter Drachten en Woord zijn. Farin liek het klassementslieder Grauw een goede start te hebben. Ljouwert, de nummer 2 in het klassement, sjoggen we hier onder in beeld. Met toch al een behoorlijke efterstorm op Douwe Visser en zijn bemanning. Die binnen in strijd met Snits, met Jappie Visser. Maar Grauw gaat voor de Snitsersdel en liek het als eerste op wij naar de eerste tonnen. In die, het is Douwe Visser die zien klassementambities, zijn kampioensaspiraties, joert wat extra kerf bijzetten wil. Ze komen als eerste om de eerste tonnen heen en hebben echt best al een mooie voorsprong te pakken op Jappie Visser en Snits. Voor de kampioenstrijd is het vanzelfs wichtig werd Ljouwert leidt, de nummer 12 van het klassement. Nou, daar moeten we even verwachten. Uiteindelijk Willem Zwaga, hij is net helemaal fit op het zondeplak. Ja, en dan liep het er toch op dat Grauw morgen al kampioen worden kan op de tweede wedstrijd van de Lemsterbaai. Vanzelfs altijd zo bloot, want we binnen pas krijgt u het eindzet. Het hele veld gaat voor de wien op wij naar de pier van de Lemmer naar de volgende tonnen. De hele mannen, zij kiezen voor een orenslag. Wat meer bij de Diekdel. En dat koer wel eens vertuten van, want links binnen de Lemmer en Snits in een loefduel. En werd 12-14 gaat de tredder er mij voort. Wol alweer efter Grauw, want die binnen alweer om de tonnen. Maar in die de hele mannen is de nummer 2. En links in beeld, ziet ze Brouwer en het Jereveen. Die wienen valsk, maar die hebben in de beide kruisraken behoorlijk wat plakken woen. En liggen op het 5e plak nou, efter de Jouwer. Maar de verschillen binnen grut.
En als de wien dan nog een beetje voortzakkert, is er voor het publiek waarin net zo volle spanning te vinden. Dan naar een situatie met de Jouwer en de Lemmer. De Lemmer wie al indraait, mocht dat wel, want de Jouwer lag aan de binnenkant. Het is al hier even de vraag of het goed gaat. Nou ja, de gong zit er dus net echt in. En dus rint het voorbij de scootjes mij en Cicero. Maar het Jereveen zit er even. Maar gong, kan die hier misschien van profiteren en nog een aantal plakken pakken. Zo komt er toch nog wat spanning in de wedstrijd. Het Jereveen, wat is er mogelijk voor Harren? Nou, best wel een soort, want de hele mannen zit mis met Harrenslag. Het Jereveen kiest voor de kant bij het Stroondel en die profiteren ervan. Van Valsk starten naar het tweede plak in de wedstrijd. Het is wat het scootje van het Jereveen docht. En Sietse Brouwer, Juster, hier direct een Valske stad, een minnenwedstrijd. Toen zei je al, verjit mij net, had rekken met mij, want ik wil nog naar dat podium. Daarvoor dochter goede zaken, want ze gaan op wij naar de finish. Grauw links in beeld, wat een immens groot verschil. Douwe Visser van Grauw. Hij kan morgen kampioen worden, want hij eindigt het goed bij de eerste wedstrijd van de Lemmer als eerste. Dit is wel een hele noffelijke. Dit maakt het wat... ja, maar de genadeklap is het nog net natuurlijk. Dat moeten we even afwachten. Maar we zijn er wel aan ta, zeg maar. Dan, haast 10 minuten later, komt nummer 2 het Jereveen oer de finish. Sietse Brouwer naar de baaldij van Juster. Dus heel nog waarom bij het podium. En gewoon het voor het werk. Wij doen het, denk ik hartstikke goed. Alleen nog Juster in wat minder door. En dan ben ik gewoon hartstikke blij dat we het nou weer goed doen. Dus maar dat is gewoon sterk. Hartstikke fijn. En nu doe ik weer mooi om die eerste 3 plakken. Nou ja, eerste plak eigenlijk net meer, maar wel 2 aan het rijden. Ja, precies. Maar ja, dan kom ik op het podium. Dat komt goed. En ja, daar geef ik gewoon voor. Waar eindigt het er? Goed ek op het podium. Is het de Jouwer, het Brune scootje of binnen het de Griene Lemsters? De camera leidt net heel recht op de startlinie, dus het is lastig te zien. Dit wordt secondenwerk, dit wordt millimeterwerk. Is het Rinus de Jong met de Oeral thuis? Of is het Albert Visser met het Lemsterscootje? Het is uiteindelijk het derde plak voor de Jouwer. En de Lemmer op het thuiswetter wordt vierde. Douwe Visser van Grauw wint hier op de Lemsterbaai. Ja, Dini Visser, elke keer die zei dan van... Nou, het wordt misschien nog wel spannend, het klassement. En dan slaat hij daar. Wat een geweldige wedstrijd voor Grauw. Eerlijk is eerlijk. Ja, dit wie fantastisch. Je kerst helemaal niks op van vinden. Dit wie gewoon vanuit de start waar direct vrij fit en mijn gang. En ja, prachtig. Ja, en elke nien stelt dus nou de vraag... Is dit de genadeklap in het klassement? Ja, ik denk het wel eigenlijk. Hè. Er zit nog wel wat punten tussen natuurlijk. Maar dan met een mol wel hele rare dingen gebeuren als dat net slagjes zijn. Ja, we hebben natuurlijk nog geen tussenklassement of geen duikklassement. Ja, de eerste ben wel binnen. Maar ja, de rest is al hier nog onder het zielen. Omdat Grauw een enorme vastsprong hier. We weten wel dus nou dat Grauw die wint hier voor het Jereveen. Jouwre krijgt voor de Lemmer. En dan komt de hele mannen. Toch wel eventjes, want... Douwe Visser, Grauw, fenomenaal, maar ook een eervolle vermelding voor het scootje van Jereveen. Ja, die hebben ik een hele mooie wedstrijd zield te betiet. En dan toch nog Safé 4 naar voren komen kennen, dat is echt super. Ja. Hoe doe je dat? Want ja, je moet natuurlijk de moed je moet net hingen litten, je moet wel trots zielen gewoon. Maar ik kan me voorstellen dat je eerst dan ben je te betiert en dat het mentaal, dat haakt erin. Ja, nou ja, je wordt heel gremietig als het goed is. En dan ga je gewoon alles op alles zetten om dat de schade weer te beperken. Maar het komt vooral op focus. Iedereen moet het werk blijven op de manier zodat ze dat altijd doen. Zodat de skipper en de techniek en de tacticus hun werk doen kunnen. Ja, maar goed, je zag ook wel scootjes bij en Ljouwert. Die zitten er in het midden en die komt er maar net bij. Ja, en Jereveen, denk ik dan, ja, die is helemaal onderaan als laatste. En die zielt wel in één keer naar de tweede plak. Ja, dat was een hele mooie slag natuurlijk. Soms dan kwam je uit het midden, kwam je daar krijg weer even een beetje beter fut. En ja, als je in de middenmoot zit en je klapt dan fut bij het spel, dan heb je kans op een glokje. Dus ja, dat is hartstikke goed ding. Even voor mij, want ik denk van, Ad Grauw het altijd heel goed doet. En die is altijd goed fut. Ik zoek altijd in de buurt blijven van Grauw.
Ja, dat kan. Ja, dat is een keuze. De BMX-scooters die starten gewoon dom waar altijd op hetzelfde plak. Of dat nou een goede plak of het verkeerde plak is. Hè. Dat is maar krekken. Iedereen is zijn eigen keuze natuurlijk. Uiteindelijk moet je gewoon zelf je eigen wedstrijd zielen en dan weet je goed in binnen. En en als dat toevallig vlakbij Grauw is, kan dat geen kweer in sommige situaties, denk ik. Maar nee, je moet gewoon lekker je eigen wedstrijd varen gaan. En als je denkt dat dat het beste plak bij de pin is, of dan moet je daar gewoon starten gaan. Ja, nou wordt die huid wel de Johan Cruijff van het scootjesiel neemt. Maar wat is Douwe Visser van Grauw dan? Ja, dat is wel een goede vraag. Ja, ik niet krijg ik de optie van de Garry Kasparov. Hij is natuurlijk een skaker dat ken hij. Op het moment dat je denkt van, nou ja, het wordt misschien gevaarlijk, dan heeft hij weer een tactische meesterzet en is elke niet weer stil. Ja, als het in sportziekje was, kerst dat is. Maar ik vind het nooit weer het beeld van de wedstrijd dat in 2018 dat ze die meesterlijke slag hier op het Snitsermaar. Maar Jereveen en er moest in je scootje tussen zitten. Ja, maar die hele wedstrijd, ik heb Douwe toen vanuit het wetter van heel dichtbij volgen kennen. Of het scootje van Grauw natuurlijk is in geheel, maar het viel mij op dat het is gewoon zo wat een jachtluipaard. Zo had hij dan in dat gevecht zit, jongen. Dat is zo mooi gezegd. Ja, dus het is gewoon een hele mooie strijder. Ja, maar is het de genadeklap, wat denk je? Of eigenlijk wel, hè? Ja, ik denk het wel. Er moet morgen iets heel raars gebeuren, wil dat morgen net slagje. Ja, dan toch nog even Tries Nijs. Want Dook Zuiders dat vergist al te zuchten van Jappie, maar steeds de snekenpan. Hier een geweldige start eigenlijk. Die als tweede om de eerste tonnen heen. Maar ja, gaande de wedstrijd zeg ik dat Sto echt wat minder vrolijk was. Ja, dit is net. Dus voor de snitse pan is er eigenlijk krek wat te min wie, jongen. Dus dan kan ze alles van goed doen. Maar dan heeft het duurt even net mooi. De snekenpan is vooral goed, maar meer wien. Ja, op dit stuit zaten Turen er nou bij staan. Ik ken ze maar dit waar type haast net vloog worden. En dan moet alles goed gaan. En misschien heeft ze gewoon even een off-day. Dat ken natuurlijk ik. Hè. Maar, Je hebt minder tuig, minder zeil als de rest. ja, en dat is soms in het voordeel en soms in het nadeel. Maar dit wie echt wel heel weinig. Heel weinig druk. Dus dan wordt het scootje net zo best. Nee. Nou ja, goed, dat hebben we zien. Jammer. Helaas, dat kind het oors. Dan nog één ding, want de Jouwer eindigt dus nou heel knap als derde. En we zagen van tevoren, als Rinus de Jong nou een goede start heeft, dan kan hij heeg eindigen. En hij had luisteren of hij het oefenen vannacht nog misschien. Ja, dat weer hartstikke mooi. Het is een mooi gezicht. Jouweren daar mooi te start waaien. Ze hebben dat heel goed consolideerd, ze dan toch? Ja, dus knap werk. Zeker, proficiat voor Rinus de Jong, maar vooral natuurlijk lokweesje voor Douwe Visser van Grauw. Want hij heeft dat hier een meesterzet en hij zit nou echt riant onkop naar een jochemwedstrijd binnen het SKS-kampioenschap. Ons hier van Uterlems erbij. Morgen dan weer van Uterlems erbij. Want dit joert weer de thuiswedstrijd van Ljouwert. En morgen dus de thuiswedstrijd van de Lemmer. En dat is dus die 2. Dan ben we hier weer. En dan ben we benieuwd hoe het al hier oor in. Dini, dank voor die analyses. En ik zou zeggen, graag ontmoeten. Dan dus weer vanuit de Lemmer. Ontan, dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.